is herpels. Dat gewoon met KGD's en zo. Oh, alleen maar zwaar. Oil pressure? Oil pressure is goed. Fuel pressure? Is goed. Alternator light en charge? Oké, de alternator, kijk nu is die uit en die is op positief, hè? Ja. Dus als ik de alternator gaan afleggen, moet dat lampje branden. Ursel radio, Dan moet die Oscar, negatief Oscar, staan. Mike X-ray. Voilà. Radio Mike X-ray, go ahead. Is op. Oscar, Mike X-ray at the apron and request information. Lights, gewoon de landing light. Mike X-ray, we have runway 07, Brakes is op het touw, want dat straks ik tast. 1008 and report ready for holding 07. Ja, mijn brakes zijn goed. Ursel radio, half Romeo Oscar Lima, request Taxi. taxi information for a VFR flight out of circuit. Golf Oscar Lima, we have runway 07 use QNH 1008 and report ready at the holding 07. 1008, report holding 07. 1008, report Holding 07. holding 07. En hier ook 1008, voilà. Yes, goed. Mijn remmen zijn oké. Let's go. Let's go. Dat is niet waarmee dat ze night rating doen, hè? Ja. De vlieger is heel hard op de voetcontroles en hier moet je ook dikwijls met de rem een beetje meesturen, een beetje links. Ursel radio, Oscar Golf, good afternoon, taxi We gaan 2000 ppm geven, we hebben genoeg temperatuur hier, boven de 75. 1008, Golf 64. We gaan naar 2000 toeren en dan mag je met de run-up actions een keer zeggen. Ja, Brakes, on the toes. engine instruments and temperature. Looking all good. Mixture full rich. Yes. Propeller full Full fine. fine. Yes. Throttle 2000. Ja. Magnetos We gaan naar de rechterkant. erop. Normal drop. Back. Links. Normal drop. Back. Ja. Carburetor heater full hot. Check cold. Oscar Oscar Victor Mike Delta over Normal. Suction is Vacuum oké. gauge. Mike Delta report Dat is down in goed. 07. Ja. Propeller. Report down in 07. Iedereen aan de blauwe hendel, iedereen dat Ja, niet. nee. Dus we gaan de propeller doen. Maar deze een keer wegsteken. De eerste keer moeten we geen olie op de ruit hebben. Dat mag niet lager dan 1500. Dus we gaan trekken. 1. Voilà. En we hebben geen olie op de ruit. Ja. De tweede keer moeten we de manifold pressure zien omhoog gaan. Ja. Voilà, dat is ook goed. En de derde keer moeten we een oil pressure drop zien. Dus in deze hier. Ja. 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 Voilà, 3 keer. All goed. En nu gaan we naar idle. En deze mag je niet hard naar idle trekken, of anders heeft hij een terugslag in de... Ah ja, oké. Hij blijft draaien. Voilà. En 1200. We gaan terug naar 1200 ongeveer, ja. En ik go voor Oscar Lima 07 ready for departure. Golf Oscar Lima proceeded to run discretion, the wind calm. Voilà. Power is set, all available. Speed is alive. Rotate. Rotate. Voilà, een beetje naar beneden duwen. Voilà. Oh. Nog een beetje naar beneden duwen. Voilà. Zie, het is een zwaardere vlieger, hè. Ja, maar ik zit volledig naast de runway. Dat is niet erg, dat is niet erg. Een beetje rechtervoet geven, voilà. Dus een klein beetje onder de horizon zetten. Dat je ziet naar waar dat je gaat. Oscar Victor Mike Delta is final, run is 07, full stop landing. Mike Delta proceed, wind calm. Voilà, en als je voelt dat je een beetje stabiel zit, dan kan je hem weer iets hoger zetten. Moet je hard duwen op je stuur, moet je trimmen, hè. Hier, Ja, ga naar beneden. ja, een beetje naar boven trimmen. Als je ziek zit, moet je erop niet van. Nee, ça va, ça va. Auto. Dat Je is stuur los dan, zo doet de vlieger. Nou, goed. Je doet niet veel, dat is goed. Hele lichte, correcte, kleine correcties doen. Zeker bij deze vlieger, die is heel gevoelig. Zeker op de start, die pakt veel wind. Dus, en je gaat ook altijd een klein beetje rechts moeten tegensturen met die vlieger.
Voilà. Tot hoe hoog klim je? 55 we gaan 1500 voet pakken. Voilà. Mag ik deze hierin zetten? 23. 23. En Ursel Radio Golf Romeo Oscar Lima, leaving to the east, tot ziens. Golf Oscar Lima, have a nice flight, bye bye. Oscar Video Max Victor Max Delta at Brussels information, good day Golf Romeo Oscar Lima. Golf Romeo Oscar Lima, Brussels information, goedemiddag. Goedemiddag, Golf Romeo Oscar Lima, type Maule 73 POB VFR from Echo Bravo Uniform Lima to Namur. Currently 2000 feet, just left the vicinity of Ursel to the east. Request flight info. Golf Romeo Oscar Lima, Diesel QNH 1007, paradrop activity in Namur. 1007 and we look out for the paradrop, Golf Romeo Oscar Lima. Waar is hij? Nee, paradrop in Namur. Ah. In Namur, ja. Als je daar op moet duwen, neusje een beetje naar beneden trim. Wacht, hè. Dat is naar achter, hè? Nee, naar voren. De neus naar voren duwen met de trim. Versta je het? Ja. Als je te veel moet duwen op je stuur, met de samen met die vlieger weer klimmen. Dus dan moet je eigenlijk met het trimwieltje, neusje, altijd de richting van je neus volgen, zo zeggen. Ik wil naar beneden trimmen. Als die vlieger te veel wilt zakken, moet je het neusje naar boven trimmen. Oh, die vlieger reageert. Ja, het is een hele gevoelige vlieger. Hè. Het is een heel groot startvlak, dus hij pakt heel veel wind. Weet je dat je moet lienen, dat dan mag het dan nog niet leren lienen. Ik kan het gewoon nog niet mogen gebruiken. Je hebt 2 manieren, nee. Je hebt 3 manieren. Oftewel doe je het op een glascockpit. Ja. En dan gaat hij zeggen hoe dat je moet doen. Ofwel ga je op toerental, waar je met een manifold pressure zit, is dat wat moeilijker. Dus je gaat terugdraaien tot wanneer dat je een piek krijgt in je toerental. Dus als je ziet je toerental gaat omhoog, en dan keert hij terug, daar zit je eigenlijk op, dan moet je stoppen met lienen. En dan moet je een stukje weer reach zetten. Ja, en dan is het dan eigenlijk tot wanneer dat je voelt dat de motor goed draait. Ja. Maar we hebben hier een EGT, dat is een exhaust temperature. Dus wat ik doe, ik ga lienen en je gaat straks voelen dat die motor voelt. Ik krijg de shockjes, die motor die draait ruwer. Dus dat wil zeggen dat ik nu waarschijnlijk de piek op mijn toerental bereikt heb. Dat is de temperatuur dat ik heb. Dat mijn roleentje daar, en dan ga ik eigenlijk terug een keer tot wanneer ik 2 stripjes van mijn roleentje zit. Tango traffic crossing left to right at your 11 o'clock. Klimmetje op 2 keer, voilà. En nu zit ik geliefd. 2 miles might be at your Dat is de beste economy. negative contact, but I'll keep a sharp lookout for the traffic. Making a 180 turn back northbound. Je kunt Brussel door ons hier liggen. Ah, ja. We zijn goed bezig. Want die vlieger heeft echt de neiging, en dat is gewoon omdat de constructie is zo gemaakt van hem echt. Golf Romeo Oscar Lima, caution traffic at your 2 o'clock might be 3 o'clock, no altitude indication. Traffic inside, Golf Romeo Oscar Lima. Ah, ja. It's about the same altitude as us. Ja? Denk? Ja, hier aan de vleugel, juist onder de vleugel. Voilà, kijk. Achter, ja. Ik kan hem daar te zien. Dat is een die niet op vis zit. Watching out for the traffic. Frequency change approved, Oscar Papa Echo. Brussels information, Golf Romeo Oscar Lima. Golf Romeo Oscar Lima. QSY voor namen. Frequency change approved, een goedemiddag. Nou, goedemiddag. Ah. Oh, waar komt die ineens? En Florida. Je ziet, je moet gewoon op je hand aan, hè. Ja, wauw, blikbaar. Namur Radio, good afternoon, Golf Romeo Oscar Lima. Golf Romeo Oscar Lima, Namur Radio, good afternoon.
Good afternoon, Golf Romeo Oscar Lima, type Maule 5 minutes, northwest of the field, request landing info. The runway 06 right is used left hand pattern, the QNH 1009er, the wind is 1605 knots, and you have parachute activity overhead the airfield. Take care. QNH 1009er 06 right in use, will call on the downwind and we have a sharp lookout for the paradrop Golf Romeo Oscar Lima. Piste 06 droite, largage par en cours, Oscar Lima 4. And the Golf Romeo Oscar Lima, downwind 06 right. Namur Pilates November going in south base for the runway 06. Yeah. High south base, I confirm. Oh, we will give way, we have you in sight, we will make an orbit here and give way. Oh, that's nice, thank you. Golf Romeo Oscar Lima, turning base 06 right, number 1 in sight. Dat is een zwart stipje, hè, nu. Oh, er zit hem. Namur Radio Oscar Mike Alfa Romeo, tournoi final, piste 06 droite, prend full stop. Dus ik hem niet meer. Ik hoor, je zit daar aan, boven die... Golf Romeo Oscar Lima, turning final 06 right full stop. Maar ja, kost niet, onder radio doen, hè? Non dit je toch? Dat een kortrijk doen. Ja. Zo'n piste met een bult. Ja, er zit hier een beetje upslope, of downslope, hangt er vanaf hoe dat je het wil bekijken. Namur Radio, Oscar Margo, taxiing to line up 06. Deze namen eruit al. Taxi to holding point runway 06 right, Oscar Papa Motor. Namur Radio Oscar Mike Alfa Romeo, piste dégagée. Een veugeltje. Ja, het staan er hier nog redelijk wat buiten. Ja. Oh, dat is hier verschrikkelijk in die pit. Gevoeld, de wind? Ja. Een duw naar beneden. Ja. Zo'n beetje een déjà vu naar Midden-Zeeland. Déjà vu met de Zeeland? Ah ja. Daar heb je ook een keer vlot binnenkomen, hè? Ja. En een beetje... Dan beter een beetje verder dan de buiten gemikt. Ja. Ja. Het al weet op voorhand. Maar ja, weet je, zolang dat je die lucht bounce, is het goed dat je hem kan recupereren. Runway vacated, Golf Romeo Oscar Lima. Voilà. Damn, die vlieger is eigenlijk wel gigantisch tegenover de heli. Ja, hé. We gaan hem doorzetten.